Verrassingsfeestje voor Twan Hermsen en chef Nico Boreas strijkt neer in Roermond. Na meer dan 25 jaar heeft de bekende chefkok Twan Hermsen volgens plan zijn zaak in Hartje Maastricht gesloten. Om later dit jaar buiten het centrum nog een nieuw project te beginnen. Op een zondagmiddag werd Hermsen in de tuin van restaurant Beluga door veel van zijn oud-leerlingen getrakteerd op een verrassingsfeestje. Ja, dat had je dus blijkbaar echt niet verwacht. Hè? Nee. We zouden naar het theater gaan, eventjes een zondagmiddagconcertje. En dit is echt flabbergasted. Ik bedoel, en dan al die... Ik ken ze bijna, ik weet niet hoeveel er staan, misschien 100. Ja. Ik kon ze meteen, of sommigen heb ik 10 jaar lang niet gezien, meteen de voornaam nog. Hè. Dus dat wil zeggen, je hebt toch een mooie familie bij je opgebouwd. Hè? Ja. Zo zie ik het eigenlijk. Hè? Ja, maar dat zijn bijna allemaal jongelui die bij jou ooit gewerkt hebben. Ja, jongelui, sommigen niet eens bij jou. Ja. Sommigen waren 16, 17. Ja. Ja. Geweldig. Ja. Geweldig, ja. Het feit dat ze dat voor jou organiseren en zelfs al die gerechtjes van jou gaan maken vanmiddag is een teken dat je voor hun wat betekend hebt en dat je ook bij hun een snaar hebt geraakt. Hoe heb je dat gedaan? Ja, ik weet niet, gewoon zo ben ik. Ik kan het niet. Nee, het zijn altijd mijn mensen geweest. Ik ben ook altijd, denk ik, heel goed en lief voor ze geweest. Hè? Maar ook streng, hè? Pas op. Hè? Maar op mijn manier. Hè? Dus schelden, vloeken, schreeuwen. Ik kan me niet herinneren, misschien 1 keer in de 10 jaar of zo. Maar... Dat is niet jouw stijl. Nee. Angel. De zaak in het centrum is nu gesloten en je bereidt je nu rustig voor op het nieuwe project dat van de zomer open zou gaan en dan alleen in het weekend. Dus wat dat betreft is het tempo wat relaxter, lijkt mij. Ja, dat is ook het doel, eigenlijk het hoofddoel. Hè? Ja. Het hoofddoel was met luister zo doorgaan met deze extreme werktijden. Dat heb ik best wel heel lang gedaan. Hè? Ja. En om te zeggen, ik ga volledig stoppen en in de tuin zitten en 5 keer per week naar de golfbaan. Nee, dat moet je niet aan denken. Misschien 5 keer per jaar. Ja. En mijn nieuwe lief heeft dezelfde ambities van oké, ook nog te jong om te stoppen. We gaan nog verder, maar geen 100 uur per week. Hè. Dus ik ga voor halve dagen werken, 20, 30 uurtjes, misschien 40. Met name in het weekend? Ja, vrijdagavond, zaterdagavond en zondagmiddag. En dan een klein aantal gasten, 20, 25. Maar het is heel leuk, want we kunnen flexibel zijn. En er zijn aparte ruimtes, dus je kunt een gezelschap van leuke gezelschappen ontvangen. En niks moet. Nee. Dat is het leuke ervan. Niks moet. Hoe kwam je zo op het idee om deze verrassing voor Twan te bedenken en te organiseren? Ja, daar hoef je eigenlijk niet over na te denken toch. Hè? Dus, we hebben gelukkig gewoon de locaties, we hebben het weer. En Twan zit in je hart. Het is een icoon, het is een legende, het is een school. Deze man die zal nooit uit je hart verdwijnen. Dus je moet wel iets doen, vind ik hoor. En dat is niet een moeten, maar het is wel gewoon een... je houdt toch van die man. Ja. In feite had hij dus wezen een klein schooltje in zijn keuken. Twan heeft in dat winkeltje op de hoek, heeft hij gewoon Nederland op de kaart gezet. Ja, culinair. Ja, culinair. Ik bedoel, wie kent Margot Reuten niet? Wie kent Servet Tielman niet? Snap je? Het zijn allemaal grote chefs geworden. Ja. En we hebben echt het gehouden van mensen die hier gewerkt hebben. Dan spreken we nog geen eens over Juliana. Nee. En dan spreken we ook nog geen eens over zijn vroegere tijd. Daar heeft hij ook natuurlijk enorm veel leerlingen gehad. Je krijgt nu tijd voor je liefde en je krijgt nu tijd voor je tuin. Gewoon, het is nu niet meer hobby. Het is iets waar je ontzettend goed in bent. Ik
kan ongelooflijk lekker koken. Zei je ook in je kort toespraakje dat hij vooral ook menselijk was. Want er zijn ook chefs die gaan er met, ik wil niet zeggen met de hond. Ja. Nou ja, dat is een van de dingen wat ik kwam natuurlijk uit de keuken van Kranenborg. Daar was gewoon niks menselijks aan. Daar heb ik natuurlijk wel enorm veel geleerd. Maar er was niks menselijks aan. En hier kwam je in een winkeltje waar een piano stond, waar het gezellig was, waar de bloemetjes bloeiden, waar de mensen gewoon elkaar met de voornaam aanspraken in plaats van boerenlul. Weet je, wij hadden fun met z'n allen. En respect wederzijds. Ja, en Twan is gewoon een menselijke man. Er zit gewoon echt nul kwaads. Ik heb in alle jaren 1 keer woorden met hem gehad. 1 keer. Ja. Ik weet nog geen eens meer waarover. In de keuken valt dat mee meestal. Hè? Ja, ik ben wat minder menselijk als hem, ja, maar ja, het is ook een grotere tent. Het is toch wel extra verrassend dat ze zich op z'n kunnen vrijmaken. Want de zondag in Maasbracht is toch ook een pittige en drukke dag. Hè? Ja, dit is speciaal voor Twan, hè? Ja. Mijn grote chef, dus Dat kost ze niet wegblijven. daar kon ik niet bij wegblijven. Nee. We moesten even komen. Ja. En wat is typisch aan Twan als chef zijnde? Hoe is er misschien anders in dan andere chefs? Twan is altijd heel rustig en op momenten met smaak zo mooi goed bezig. En met mooie ingrediënten. En ja, dat heeft iedereen altijd mogen metmaken. En weer ook. De Limburgse chef Nico Boreas voerde in zijn restaurant Boreas in het Brabantse Hezen jarenlang 2 Michelinsterren. Na een pauze is hij samen met zijn vrouw deze maand een nieuwe, kleinere zaak begonnen in Roermond, onder de naam Restaurant Sabero. Ja, en nu ineens in Roermond, dat was niet van tevoren zo uitgestippeld eigenlijk, hè? Of wel? Nee, we hebben gekeken eigenlijk iets meer ten noorden van ons, richting Oosterwijk, Oorschot. En van ons, dat is we wonen net nog Brabant, hè? Ja, we wonen in Hezen. We wonen nog in Hezen, ja. Dus, en daar willen we ook heel graag blijven wonen. Ja. En dus daar hebben we die kant opgezocht, niks passends gevonden en heel toevallig kwamen we in Roermond. En toen hadden we alle twee zoiets van, ja, dit is het. Ja. Toch terug naar Limburgse. In die tijd dat jullie met het restaurant Boreas 2 sterren hadden in Hezen, dat was ook flink aan poten. Het was wel zo'n beetje elke dag wel vol, had ik de indruk. Ja, hè? dat was zeker. Ja, het was gewoon druk. Maar het was wel van 's ochtends tot 's nachts werken. Voor ons, maar ook voor ons personeel. En nou hebben we besloten, hier gaan we 4 dagen open, zodat het personeel volhoudt en wij ook. Dus dat is eigenlijk ook wel een beetje de opzet, dat we 4 dagen gaan werken. Ja. Want is het nog van deze tijd dat je met een eigen horecazaak, zeg maar 6 dagen in de week, van 's morgens vroeg tot 's nachts werkt? Ja, maar ik denk het wel. Kijk, als je 20 jaar jonger bent of 25 jaar jonger en je hebt de drive en je wilt nog, dan moet je zo beginnen, denk ik. Kijk, wij zijn natuurlijk wel wat gerijpter en dit is onze keuze. En misschien dat mensen het niet begrijpen, maar voor ons is dit de ideale situatie op dit moment. Om een beetje de balans te zoeken tussen Juist, werken en leven. Ja. Want 2 jaar geleden hebben jullie de zaak verkocht. Dat was toen voor de buitenwacht een beetje een verrassing. Ja, hè? voor Want ons eigenlijk ook, op jullie, zelfs voor jullie. Voor ons ook, absoluut. Ja, anderhalf jaar geleden. Ja. Maar goed, daar kwam toevallig een mooi aanbod voorbij en toen dachten jullie, dat kunnen we niet laten liggen. Ja, zo makkelijk ging het natuurlijk ook niet. We moesten natuurlijk even met z'n tweeën even goed gaan zitten. Want je zegt, het zat iedere avond vol en het liep gewoon als een tierenlier, hè, zal ik zeggen. En dan heb je zoiets, moet je dat loslaten, moet je dat opgeven. En toen hebben we heel goed nagedacht, niet al te lang. Nee. En toen hebben we de beslissing gemaakt van we hebben nog een leeftijd, dan kunnen we nog iets anders beginnen als we willen. Ja. En zo'n kans krijgen we misschien nooit meer, dat weet je natuurlijk niet. Het was een hele moeilijke beslissing, maar die hebben we toch wel vrij snel gemaakt. Ja. En geen spijt van gehad? Nee, absoluut niet. Nee.
is het wel dezelfde kookstijl als bij het restaurant Boreas destijds? Of is het hier een andere? Nee, je doet toch je eigen ding en Ja. je merkt toch al heel snel dat je hebt je eigen stijl en die hou je ook aan. En dat is ook heel belangrijk voor je gasten. We hebben natuurlijk heel veel vaste gasten hadden we in Hees en die komen massaal weer hier naartoe. Okay. Dat is ook heel fijn. Supporters komen. Ja, Dus je kunt niet in één keer iets heel anders gaan doen en dat Nee. is ook niet de intentie. Nee. En wat je zegt inderdaad, we hebben nu 1 menu, maar er komen ook een paar kleine à la carte gerechtjes bij. Dat mensen toch ook nog even kunnen kiezen. Maar niet meer zo'n hele uitgebreide kaart. En toch wat meer roleren en wat dagelijks aanvoeren en dat soort dingetjes. En de mooie producten ervan pakken. Ja, kleinere kaart, maar wel gerechten van hoog niveau. Ja, absoluut. Ja. En de wijn waarschijnlijk ook een wat kleinere kaart, neem ik aan. Ja, dat dachten we wel. Maar ik heb toch weer heel veel ingekocht. Ik denk, dat moet ik hebben, dat moet ik hebben. Ja, dat is toch een beetje een hobby. Dus van allerlei landen. Dus dat wordt toch nog wel uitgebreid. En met een kleinere zaak, hoe zit het dan qua prijsniveau? Is dat wel hetzelfde als eerst? Of is dat dan anders omdat het een kleinere zaak is? Ja, we zijn wel goedkoper dan eerst. Ja. We zijn natuurlijk ook bewust dat we eerst 2 sterren hadden. Die hebben we natuurlijk nu niet. En die nog niet? Nee. Nee, maar die prijzen nogmaals, het moet ook een beetje laagdrempelig blijven. Ja. En het moet ook leuk blijven. En natuurlijk zijn het niet de prijzen we hebben geen 5 gangen voor €35. Maar dat snappen mensen natuurlijk ook wel.